je huidige single. Wat is het geworden? Een lekkere feest, zomers plaatje, gezelligheid. En ik denk dat het op deze tijd van het jaar gewoon een heel toepasselijke plaat is. Wij waren dus met singles bezig, uitzoeken. En via kreeg ik toch te horen dat dit nummer voor iemand bestemd was. Maar dat ging uiteindelijk niet door. En toen werd er gezegd, ik denk dat het voor jou een te gek nummer is. Ik zei, nou, luister, ik wil wel eens horen. En toen hoorde ik het nummer. Ik was meteen verkocht. Dus ik denk, ja, luister, dan moeten we maar meteen aan de slag ermee. En de muziekbanden waren in principe al zo goed als klaar. En we zijn op gaan nemen. En ja, ik was gewoon verkocht met het nummer, weet je. Het was heerlijk. Lekker feest en ik kan me daar goed in vinden. Het zou zomaar een plaat kunnen worden die in één keer doorstoot. Want het is echt een heel zomers, makkelijk ding. Lekker meezingen en iedereen kan zijn eigen erin vinden, de tekst ook. Dus ja, ik denk dat de potentie er zeker is.